Politie! Politie! Maak jezelf bekend! Ik doe hen het lucht. Welkom aan de collega's van de Kamar, douane en in het bijzonder 2 collega's van het OM, officieren van justitie. Die kijken vandaag ook even bij ons mee in de keuken. Mika stiet voor multidisciplinaire interregionale criminaliteitsaanpak. De dag begint met instructies voor de goed 40 mensen die het meedoen. Veel, want we gaan vooral vandaag lekker rijden en ja. En voort ik al een technische steuring in de systemen. Er wordt op dit moment helemaal geen data van de camera's doorgegeven naar richting sensing. Oh, zou je nog even een algemeen bericht willen doen? Ja, doe ik. Best, thanks. Hey, dit is een spannende dag, net. Het is een hele leuke dag vooral. Het kan heel spannend worden, ja. Wat vind je er leuk hoor? Het is heel vrij in Wasdorst. We hebben nou net alleen het gebied van Snits, maar we zitten er al heel Friesland. Dus hoofdtaak is echt jagen op grote subjecten, grotere boeven. De weinige mensen die ze vrijmaken konden voor bijvoorbeeld de aanpak van drugs in het verkeer. Ja, stel dat die bij Snits zien en dat die in Heerenveen zien dat het 2 en in Drachten wie dat er zien. Ja, die gingen alle op hun eigen eiland in hun eigen team gingen ze daar maar aan de gang. En wij zeiden dat kunnen we volle beter clusteren, zodat we slagkrachtig binnen maar koor. Dan heeft het alweer fjouwer. Dat vullen we om met specialismen van de marechaussee en de douane. En Thierry, die hele club, hebben en een hoop kennis en we hebben een hoop meesken. En dan kunnen we echt resultaten pakken. We rieden achter een auto om een buitenlands kenteken. De wordt deze dag extra let op valse rijbewijzen. Dat zij die rijbewijzen broeken als valse identiteitskaarten. Dus dat kan al je doelen. Hè? Waarom heeft iemand een vals idee bij zich? Dan zit er vaak wat achter. De collega's gingen er al voor, wij bleven erachter. Dan zijn we niet vlak voor de orde, die heeft het volgteken aan. En wij bleven erachter. En mocht hij de wolf vertrokken in, dan zitten wij als eerste erachter. Het is altijd een heel interessant moment om te zien wat er nou gebeurt. Het volgteken staat nou aan. En dan willen we graag weten wat gebeurt er nou in de auto. We zijn nou onrustig, gaan ze denken oei aan elkaar. Soms wordt de zaak uit de auto gegooid. Wisselen meestal van plak. Dus je zelfs dat bestuurders en passagiers wisselen van plak. In Lemmer hebben ze nou een van die auto's die op de briefing stonden aan de kant. Die mogelijk dealers zoeken. Oké. Dat is ook wel mooi. Dit is een vlot in trouwens. Die auto bij Lemmer die onhouden waren, ben meldings van die en jij er al van hey. We hebben een collega in privé die het jongen dat er een overdrachtplak vond. Oké. Mogelijk. Of iemand die gauw even met de oerjoeg deelt van kreeg. Ja. En daar is Sander dan ik voor om daar echt op te jagen. Zo Ja. in dat nemen. Okay. Ja, je hebt de raad. De vrouw wordt ondervregen met hulp van een tolk. We zijn voor je op zoek. Graag nog een moment geduld. Wij hebben een app op je telefoon. Ik heb gewoon de taal die wij willen invullen. En dan krijgen we een telefoonnummer dat we bellen. En dat gaat heel snel. En dan krijgen we een tolk in die taal die we invoerd hebben. Ze had geen rijbewijs bij haar, alleen nog een foto ervan op het telefoon. Daar heeft ze eerder van de Nederlandse politie waarschuwingen voor gehad. En ze krijgt nu een bekeuring. Maar verder kom ik in bijzonderheden ontdekken over rond de auto. Dus dan gaan we op naar de volgende. Zouden jullie naar de opkomstlocatie willen komen? Een half uurtje ongeveer? Ja, ik praat jullie daar wel even bij. En dan een melding van Ian die zegt dat een dorpsgenoot wat voortsmiet in een container dat liep op wietplantjes. Collega's wienen voor een orenzaak krek bij moeder doorwest en roken een wietgeur. Ik krijg even zo'n putje van Mika. Hallo, mag ik even storen? Ja, hè? Dan is morgen een late dienst. Ja. Dus kan terug ik nog even een roostervraag. Dus ik heb gewoon in die zin geen rondte om te scoren. Prima. Wat een heerlijke opkomstlocatie. Bij de opkomstlocatie vertelt de collega die het ondervinding had bij het binnenvallen van drugslabs en wietplantages, werd omtocht weer mat. Denk even om wat je vastpakt, wat je ziet en of dat slim is. En booby-traps. En Ja, achter kan. de voordeur niks onder de markt. Eerst aankijken, wat gaan we dan doen? Kenbaarmakerspolitie hebben we behandeld. Het is net spannend, maar het is wel bedachtzaamheid en alertheid is wel op zijn plak. Het kan wel heel spannend worden. Politie! Wat voor hond?
Wie heeft het contact? Achter denk ik. Achterkant. Die lui die zijn nog steeds geëtaleerd, hè? Ja, er staan nog 2 collega's maar. We treffen een sleutel aan. We gaan nu de hoofdwoning naar binnen. Dus even oplettendheid wordt gevraagd. We gaan nu naar binnen over. Het liep het als roek ik wat, maar kan ik verbeelding wezen. Politie! Politie! Maak jezelf bekend! Maar ik zie nog niet een groeitent of zo, weet je wel? Ja, ik roek het echt wel. Wietgeur. Dan worden ze gewoon aangehouden en dan krijg je een advocaat. Alle aangehouden verdachten die worden voorgeleid aan de hulpofficier. Dat ben ik in dit geval. En jij bent een aangehouden verdachte. Je wordt verdacht van het hebben van een hennepkwekerij in jouw woning. Eigenlijk weer bekrekt let. Maar nog net salet dat er helemaal niks meer is. En is dit nou een grutte vangst? Hoe maakt dit zin? Ja, het is altijd een mooie vangst. Hennepkwekerijen ja, die pakken we wel regelmatig, maar net zijn heel volle. En dat is gewoon een ondermijningszaak wat heel soort yield maar verzinnen wordt. Dus dat is voor u altijd dit binnen zeker hele leuke succesjes. Ja. En zeker mooi dat er ik meestal bij binnen. Dat we voor 2 onhoudingen in de wang kunnen. Heel vaak treffen ze gewoon dat die wol in bedrijf is, maar dat er op dat moment geen meestal bij binnen. En nu heb ik gewoon 2 verdachten op heterdaad erbij. Dus dat is top. Er is een centralist, die stuurt eenheden on op stritten. En de andere collega die veredelt de melding, die veredelt de informatie. Die zorgt dat de informatie alleen nog actueel is. Die vult alles on. En die ziet alle systemen en alle registers lukt die om de collega's op stritten te voorzien van de meest actuele en relevante info. Deze hierauto wordt controleerd. Je weet maar nooit waar het hier of wat er in vervierd wordt. Maar alles is in orde. Alles in orde. Dan in een achtervolging over het fietspad achter een scooter die het net reageert op het stopteken. Hij naar rijrichting. Ja, momentje hoor ik hem staan. Ik denk, jij gaat er vandoor, joh. Is dat zo? Ja. Oh, jullie reden al de hele tijd aan? Jazeker. Stopbord aan. Oh, dat meen je. Ik heb jullie niet gezien. Hij hier het net schoon. Ik hier alles in orde. Maar dan? Is er een soort van melding? Ja. Een autosjongen die komt mogelijk onze kant uit. Er zitten mogelijk drugsdealers in. En wij hebben een post onder sneldik onder haar zongen krijgen. Is het nou een zwaailag toe? Ja, voor in de grill even. Snelheid 100 zitten er nu even kaal achterover. Er wordt mij meerdere auto's om en om achter de verdachten omrijden. Oh, dit is spannend. Ja, vind je het Ja, spannend? dit is spannend, toch? Lang omlet wordt de auto onder kant zet. En een auto die toevallig voorbij riet, maar erin een vrouw, wordt ik onder kant zet. Zij bellen letter maar de politie omdat ze de boel net vertrouwde en denkt dat het misschien wel nep-agenten binnen. Je mag de motorkap van het voet wel even openen, alsjeblieft. Ik kom echt net van de klus Oké. Ah, en nog een, wat is dat? Stanley-mes. Stanley-mes. Ik noemde net je antecedenten even op. Nou, dat heeft niet iedereen die ik aan de kant zet. Een zakje wiet bij je, zei je? Ja, dat is. En heb jij nog andere spullen bij je? Collega's Leeuwarden gaan nog wel even fouilleren, over. De schoenen mag ook wel even onder beurt, hoor. Dan kun je nog 1 schoen aanhouden. Ik zal er niet aan ruiken. Nee, dat zou ik afstaan. Ja, in orde. Goedenavond. Hoi. Dankjewel, hè. Oké. Maar leuw je hem deze, dat hij een bedrijf hier? Ja. Hoe ik het zeg, denk ja. Hij hier woont bedrijf. Het zit er al gewoon, precies, het zit er al gewoon uit. En hij had, die enige schijn die het zin had, ben zijn antecedenten. Maar dat neemt natuurlijk net voor dat hij gewoon uit om werkwest is. En, Nee. ja. De Mika-dagen ha resultaat. De worden verskate meesken oorhouden. De politie kan een soort informatie sammelje die het op een lettermoment weer van pas komen kan. En de wordt leert van elkaar. Bij Gelieks hoedje een wietplantage naar binnen gaan matten. Eigenlijk moet dat juist helemaal binnen die basisteams groeien tot iets permanents. Met Rotterdam en Mika eigenlijk bij voortvallen in. Dat het een werkwijze wordt. En dat het een werkwijze wordt. Succes. Dus maar de tweet. Dan ben je dat rotstek, hè? Oh. Waarom naar het bureau voor de debriefing? En dan zou ik zeggen bedankt. En wel thuis. Kijk, nu trekt ze toch een mes, bedreigt ze een aantal. Alleen, wat is de volgende stap? En daar moeten we voor zijn dat dat niet gebeurt.